Dit is Sylvia en zij is vaak moe en kortademig. Daarom is Sylvia naar haar huisarts gegaan. Maar door aanhoudende kortademigheid heeft haar huisarts haar doorverwezen naar het expertisecentrum Astma en COPD op de eerste verdieping van het Sint Franciscus Gasthuis, een van de topklinische ziekenhuizen in Nederland. Sylvia neemt plaats in de wachtruimte en wordt opgehaald door de longarts. Mevrouw Noordermeer. De longarts bekijkt of Sylvia in aanmerking komt voor het zorgtraject Astma en COPD. De arts vraagt waar ze het meest last van heeft. Ik ben zo benauwd. En wanneer is die benauwdheid? Ja, als ik bijvoorbeeld mijn kleinkinderen wil ophalen van school, dan wil ik op de fiets natuurlijk, dat is gezond. Maar ik hou dat niet langer vol dan 5 minuten. Het onderzoeksproces bestaat uit 2 dagdelen. Binnen 2 weken volgt een diagnose en een behandelplan. Het eerste dagdeel van het zorgtraject staat voor vandaag gepland. Voor de juiste meetresultaten is het belangrijk dat Sylvia 1 uur voor het onderzoek niet rookt en zich niet zwaar inspant. En afhankelijk van het soort medicijn, 8 tot 48 uur voor het onderzoek haar medicijnen niet inneemt. Het eerste onderzoek is de longfunctietest. Goedemorgen, Erik Snoei, longfunctieanalist. Ik ga u helpen nu. U kunt in de cabine komen zitten. Wat gebeurt er precies als Sylvia in- en uitademt in het apparaat? Laten we even kijken naar de longen van Sylvia. De rode pijlen geven inkomende lucht weer en de blauwe pijlen uitgaande lucht. Door vernauwingen in haar luchtwegen kan de lucht de longblaasjes niet meer uit. Daardoor krijgt Sylvia het benauwd, want eigenlijk blaast ze zich elke keer dat ze ademt een beetje op. Dit zijn de gevolgen van astma en COPD. U gaat zo meteen op het tempo van de metronoom ademen en dan doen we dezelfde oefening nog een keer. Met sneller ademen op het tempo van de metronoom wordt er inspanning nagebootst en kan het effect op de longfunctie gemeten worden. Hierbij wordt een zeer specialistische longmeting gedaan, die bijvoorbeeld niet bij de huisarts wordt uitgevoerd. Het longfunctieapparaat meet de luchtinhoud van de longen en de snelheid van het in- en uitademen. Hierna krijgt Sylvia een medicijn toegediend, waarna de oefeningen worden herhaald. Dan wordt gekeken of de inhoud van de longen en de snelheid van het ademen is verbeterd. Bij Sylvia slaan de medicijnen duidelijk aan. De vernauwingen in de luchtwegen nemen af en daardoor neemt de benauwdheid ook af. Bij Sylvia wordt nu de beweegmeter geplaatst. De analist legt uit dat de beweegmeter de bewegingen opslaat en dat de beweegmeter altijd om moet blijven, ook als u slaapt, maar niet bij het douchen of in bad gaan. De beweegmeter meet 3 aspecten van beweging van het lichaam in 3 richtingen. Richting 1. De houdingen waarin iemand zich houdt. Richting 2. De activiteiten die iemand doet, bijvoorbeeld lopen en traplopen. Richting 3. Intensiteit van het bewegen. Hoe intens voert iemand de beweging uit? De longarts krijgt hierdoor een goed beeld van het beweeggedrag en Sylvia kan haar bewegingsgedrag aanpassen. Mevrouw Noordermeer? Ja. Karen Estra, longconsulent. Ook worden tijdens het eerste dagdeel persoonlijke gegevens verzameld en eventueel bloed geprikt en een longfoto gemaakt. Sylvia krijgt nog een vragenlijst mee die ze thuis of op de polykliniek kan invullen, via de computer, maar eventueel ook op papier. Het is 1 week later en Sylvia is onderweg naar het Sint Franciscus Gasthuis voor het tweede dagdeel. De beweegmonitor moet 1 uur voor de afspraak ingeleverd worden, dus Sylvia is 1 uur te vroeg voor haar afspraak met de longconsulent. Ondertussen kan ze terecht in het restaurant voor een kopje koffie of een broodje. De longconsulent bespreekt de resultaten van de beweegmeter en de vragenlijst. De longarts bespreekt de uitslagen van de longfunctietest, het bloedonderzoek en de longfoto. De arts stelt bij Sylvia de diagnose COPD en stelt samen met de longconsulent en met Sylvia een behandelplan op. Ons voorstel is dat wij de medicijnen meegeven, dat ik de huisarts een adviesverzoek meegeef om te kijken naar behandeling voor het roken en voor de fysiotherapeut. Die gaat dat met u oppakken, met de fysiotherapeut en de praktijkondersteuner. En ik zie u na een aantal maanden terug om te kijken of datgene wat u wilde halen, namelijk u zei meer fietsen, dat is als behandeldoel denk ik een hele mooie, om te kijken of u dat gehaald heeft. De longarts en de longconsulent hebben een behandelplan opgesteld met Sylvia dat aansluit bij haar gezondheidsproblemen, klachten en behandeldoelen. Een behandelplan verschilt van persoon tot persoon. Het kan bijvoorbeeld zijn dat de patiënt juist meer moet bewegen of op dieet moet gaan. Maar het kan ook zijn dat er andere medicatie wordt voorgeschreven.
Er kunnen verschillende adviezen per persoon gegeven worden. Het behandelplan moet ervoor zorgen dat de patiënt meer kan doen dan voorheen en dat de kwaliteit van het leven wordt verbeterd. Het is 4 weken later en het gaat goed met Sylvia. Ze kan al langer fietsen dan voorheen en daar is ze erg blij mee. Voor meer informatie over het expertisecentrum astma en COPD zie www.sfg.nl/astma en COPD. Het Sint-Franciscus Gasthuis is een topklinisch ziekenhuis met geavanceerde apparatuur, bijzondere voorzieningen en deskundigheid voor hoog gespecialiseerde zorg. Uw zorg, onze passie.